Unboxing. Het schijnt nog steeds populair te zijn. Vraag me niet waarom. Goed, pakketje van Calciopoli en Napoli. Laten we eens gaan kijken wat erin zit en wat we ermee kunnen doen. Calciopoli is een stoffenhandelaar. Hè? Er is een verschil tussen handelaren en weverijen. In principe kan iedereen tegenwoordig gewoon een stoffenmerk beginnen. Je moet gewoon een weverij benaderen, een paar boeken eromheen en dan flikker je naam erop. Kost wel heel veel geld. Maar Calciopoli, daar ben ik inmiddels een groot fan van. Mijn favorieten qua stoffen uit Italië zijn, zoals iedereen weet, niet Loro Piana. Maar Calciopoli en Piacenza, waarom? Die doen gewoon no-nonsense en dingen. Hebben gewoon goede shit. Kan je gewoon prettig mee samenwerken. In plaats van dat je allerlei geprietpraat krijgt. Goed, dus zo komen die stoffen bij je binnen. Nou, dat moet je altijd bestuderen. En ja, ik zit 24 jaar in deze business. Vanuit de huiskamer naar de rest van de wereld. Dus dan heb je enige ervaring. En kan je dat een beetje inschatten. Maar soms moet je het ook, let op, mooie Nederlands volzin, proefsgewijs ondervindelijk gaan ervaren. Hotte tot de tentoonstelling. Maar dat mag niet meer gezegd worden in Nederland. Dat is te woke. Goed, ik heb hier mooi bubbeltjes plastic. Daar zou ik het liefst mee gaan lopen spelen. Die neem ik mee voor thuis, voor de kleine. Nou, lekker Italiaanse kwaliteit. Speelt het kraak niet. Mazzel. Goed, kijk. Dat is altijd prettig dat deze jongens erbij zitten. De Spring Summer collectie van hun 2026 voor de jasjes in wol linnen zijde. Inmiddels de meest verkopende stof als het gaat om trouwpakken. Oké, kijk, wat zie je doen? Dit is dus, dat heet proposte, ik zal het verkeerd uitspreken. Maar hier heb je een jasje met een broek zoals je die zou kunnen dragen. Gruwelijke combi by the way, om eerlijk te zijn. Paars is echt onderschat. Oké, dit is een jacket, inderdaad, wol, linnen, zijde. Ja, dit is, ik moet zeggen, hij voelt weer beter dan vorig jaar. Ik heb geen idee. Ik vermoed dat hier een Chinees dik geld aan het verdienen is met een coating of zo. I have no idea hoe ze dit doen. Kijk. Jeppa. Eigenlijk kreukvrij, ademt goed, mooie textuur, gruwelijk spul. Daar kan je iets mee. Lichtere groen, zie je ook steeds meer. Ja, en die combinatie met een broek, dat hoeft natuurlijk niet. Hè? Dat is een eigen smaak die je hebt. Maar dat is ook voor de heren, ondernemers, dames. De smart casual combinaties. Blauw met grijs, altijd goed. Dat vind ik dan weer minder. Dit kam is een beetje winters, dus ik zie dat een beetje als too heavy. Veel ruiten. Waarom? Kijk, het moment dat je dus geen pak draagt, en een pak is dus een gesneden kledingstuk waarbij de jas en de broek van dezelfde stof gemaakt zijn, dan noem je het eigenlijk tenue de file, gewoon een combinatie. Dan is het wel belangrijk om echt distinctief verschil te zien in kleur, patroon en textuur tussen de benen en het bovenlichaam. Vandaar dat dit veel wordt gedaan. Voordeel is, als je het een beetje slim aanpakt, dat je dus ook heel makkelijk, dit is wel heel vet, witte broek, ja, je hebt er geen reet aan in de praktijk. Maar het kan wel echt mooi zijn. Het probleem is dat alles altijd doordrukt en doorschijnt met dat wit. Dus hier zitten hele mooie dingen tussen. Nou, kijk eens. Dat is apart. Nog meer structuur erin. Lijkt bijna geknoopt, hè, hoe dat gemaakt is. Dat is fraai spul. Kijk, daar kan je wat mee. Oh, kijk. Dat is meer mijn smaak. Beetje goudkleurig met blauw erin. Dat is dan weer afschuwelijk. Maar ja, ieder zijn ding. Oké. Nou. Oh, kijk eens. Er zit nog meer in verstopt. Why not? Kijk, dan hebben we hier dus ook gewoon... Wat is dit? CO. Geen idee. Katoen uiteraard. Ja, linnen en de wolvezel. Dus nog meer combinaties. Allemaal verkoelend. En kijk, hier heb je ook wel iets nice. Jasjes met een andere achterkant. Die kan je dus binnenste buiten dragen. Oké. Aan twee kanten. Je moet nooit iets laten maken dat je binnenste buiten kan dragen. Dat geeft altijd technische issues. En die knopen kunnen niet goed aanhechten. Je zou met een rits dat wel kunnen doen. Oké. Dat is best wel apart, hè? Dus dat heeft wel iets. I like that. Gewoon een paisley erop. Ik snap ook niet waarom ze dat dan zo hebben gedaan. Ik zou deze kant laten zien. Maar dat is wel echt uniek. Oh, kijk eens. Ja. Dat is wel echt uniek, hè? Dat is een Donegal tweed. Ierse tweed, maar dan op zijn Italiaans. Mooie structuur en die balletjes, kneps heten dat. Ja, daar kan je mee combineren. Oké. Ik weet niet wie dit heeft ingekocht bij die partij, maar die heeft zijn werk wel goed gedaan. Oké, dit is erg fraai. Ja, hoe moet je dit noemen? Lichtbruin met een toefje persik eroverheen. En dan een beetje kaneel of zo. Ja, het is net een gebakje. Maar dat is mooi.
Oké. Nou, zover blij verrast met de firma Cacciopoli. Ah, kijk eens. De visgraten blijven het altijd goed doen. Zilvergrijs. Dit is op dit moment de best verkopende. Dat is erg populair voor de black tie. En mensen willen dan een wit jasje tegenwoordig. Oké, dat kan. Dat mintgroen, et cetera. Ik weet echt niet wie dat draagt. Weet ik veel. Hoe noem dit? Fik, hè? Dat is de kleur. Fik, yes. Mooi terracotta, diep donkerrood. Oké. Aantal jongens die uit de vorige collectie ook komen. Ja, ik denk dat je ziet dat Cacciopoli letterlijk een waaier heeft met fantastische stoffen in fantastische combinaties. Voor inderdaad een iets meer relaxte look. Smart casual zou ik het niet per se willen noemen. Ik kan nog steeds een heel formeel pak mee maken. Ook zo'n beetje hoe je het aansnijdt natuurlijk, hoe je het maakt. Maar kijk, dit is waar eigenlijk tailoring tegenwoordig om gaat. Hè? Afgezien van de klassiekers. Eigen expressie, mooie materialen, goed vervaardigd. En ja, dan heb je een outfit die authentiek is en van meerwaarde is. Ook qua performance top. Dit kunnen we verkopen. Dat is ook belangrijker. Goed. Gaan we naar de volgende. Wat hebben ze nog meer? Special Events 3. Oké. Dat is voor de avondkledingen. Italianen hebben soms hele rare dingen erin zitten. Nou. Vaak zijn het combinaties van hele rare materialen. Er wordt ook veel polyester in gebruikt. Ik weet niet of dat bij hun zo is. Ja, PL. Elastaan zit er zelfs in. Want dit kan je met wol dit helemaal niet beweven. En ja, dit is dus inderdaad echt voor de meer chique aangelegenheden aan de Playa, weet ik veel, Marbella, de Italiaanse kusten. Je ziet dat de smokings in Nederland toch heel erg klassiek zijn. Dat dit niet heel veel wordt gedaan. Degene die dit eigenlijk het meest doen, dus die jacquard en die brocaatstoffen in Nederland, gothic klanten. Daar zit geld in hoor, in die markt. Dit zie je dus ook wel, maar in Nederland, tenminste, mijn klanten kiezen dat niet. Deze is wel heel nasty. Met een leeuw erin. Ik ben natuurlijk zo cheesy dat ik die voor mezelf eigenlijk moet hebben. Dus als je al een donkerblauw pak hebt, je hebt alles gehad. Waarom niet een leeuwenprint erin? Paw Patrol erbij. En daar gaan we. Rozen erbij. Wat is dit dan weer voor gekkigheid? Ja. Goed. Dat is een soort van mislukte snakeskin. Ik voel me inmiddels alsof ik in een of andere bordeel rondhangen in Bangkok of zo. Met een she-mail. Het is wel heel verdacht dat ik dat zeg. Hè? Goed. Paisley erin. Ja. Een hoop. Kijk, en dit kan je dus ook gewoon zakelijk dragen. Een shadow stripe is altijd echt een killer. Hè? Een grijs? Nog nooit gezien. Serieus. That's nice. Er zit ook een mooie structuur bij. Ook met overhemden. Vroeger had je bij Monty had je dat. Een hele vette collectie. Maar Monty kun je geen zaken mee doen met die gasten. Puppy Toots. En ik zou dit niet eens als feestelijke kledij zien. Maar meer voor mensen die zeggen, nou ik wil dat pak toch wat meer glamoureus hebben. Ook gewoon voor de business. Crap. Vind ik echt crap. Dus dit. WM mohair. Ja. Zo'n mohair zit ertussen. Ja, lang verhaal kort. Hier heb je dus, kijk, dat is wel altijd fraai om te zien. Je hebt natuurlijk bij die jackets heb je altijd die morning stripes. En de Italianen hebben hem ook in het blauw. En blauw is best wel een vette combi om heel eerlijk te zijn. Als je dat dus doet met een blauwe pandjesjas erop, dus zo'n lange jas en met zo'n staart, is dat altijd goed. Ja, fluweel bij Italianen. Het is goed spul. Maar ik vind die van Holland Sherry toch mooier altijd. Ik weet niet waarom. Ik ben meer body of zo. Deze wel heel fraai is. Donkerblauw. Voor een jassie. Oké. Iets minder enthousiast hierover dan daarover. Maar dit is ook niet echt mijn smaak. En dit is ja schitterend voor trouwklanten. Wat hebben we hier? Summer Vibes. Er staan dan 2 rotsen. Die zullen ongetwijfeld ergens bij Italië in het water liggen. Summer Vibes. Wat staat er? Lana, lino en seta, son lettre, bla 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 bla. Oké, woollinnen en silk are the 3 fibers. We gaan helemaal wollinnen en zijde tegenwoordig. Why not? Kijk eens, een heel boek vol. Fraaie groen variant. In het bruin. Dus het wollinnen en zijde. Dit is de favoriet bij ons eigenlijk. Fantasy heet dat. Dat is een soort van paarsrood. Nice. Wordt gemaakt voor superlichte jasjes.
Zeer expressief. Comfortabel. Kan je mee in de tropen rondrennen. Zeer fraaie kleur. Nadeel is wel een beetje dat het natuurlijk wel seizoensgebonden is. Dus als je dat voor je trouwpak wil doen, oké, dat is leuk en aardig. Maar kan je dat nou echt nog veel vaker aan? Dat is ook wel een vraag die je zelf moet stellen. Ik vind dit uitermate chic om eerlijk te zijn. Ziet er gewoon levendig uit. Lekker saai. Ja. Dus dat is de wol, linnen, zijde collectie. En wat hebben we hier? Wat Solaro stoffen. Solaro stoffen zijn dus van die stoffen met twee kanten. Het ziet er uitermate fraai uit. Ook weer, voelt ook weer goed. En wat is dit? Dit is linnen met een katoen. Oké. Dus eens kijken of deze ook kreukt. Als het goed is wel. Yes. Kijk, zijn we terug bij de klassieke ellende. Nou, iedereen die van linnen weet, die weet dat dit het effect is. Maar schitterende kleuren. Deze is ook erg fraai. Wat denim zelfs erin. Oké. Dus hier kan je een hoop mee doen. Dus even samengevat. Caccioppoli, altijd schitterende stoffen. En met name als het gaat om dat wollinnen zijde, kicken ze gewoon de ass in het bijzonder van Loro Piana. Ze hebben meer variatie. Het is gewoon beter spul. En ja, heel veel keus. Ik zou zeggen, zoek je een mooi pak of een mooi jasje gemaakt in een wollinnen zijde. Dus voor het mediterrane gevoel en die uitstraling. Ga van Caccioppoli, dat is echt mijn advies. Ik ben zover blij verrast met de collectie. En die zullen we ongetwijfeld veel gaan gebruiken.